Hoi, ik ben Ilona en in deze video wil ik het hebben over kinderen, kinderhandel, of in ieder geval artikelen over kinderhandel. En wil ik kijken naar de 1675 kinderen die uit het huis geplaatst zijn tijdens de toeslagenaffaire, wat natuurlijk een hele rare zaak is. Ik wil als eerste beginnen met wat stukjes die ik ben tegengekomen. Ik vond dit op Wikipedia over het offeren van kinderen in Oeganda, wat nog steeds gebeurt. En niet alleen in Oeganda, maar ook in Nigeria, Swaziland, Liberia, Tanzania, Namibië, Zimbabwe, Mozambique en Mali. En dat gaat er dan over dat ze stukken wegsnijden, weghalen uit een levend kind. En die kinderen worden vaak ook weggehaald uit nabijgelegen dorpen. Gewoon ergens weggehaald bij iemand. Het is eigenlijk te gruwelijk voor woorden. Ik vond ook een interview op YouTube van een vrouw die daartegen strijdt. Ik zal beiden op mijn Telegram kanaal plaatsen. En alles wat ik behandel qua artikelen zal ik ook op mijn Telegram kanaal plaatsen. Ik vond een artikel in de Trouw van 5 mei 2020. Dat gaat over Chili wil recht voor de ruim 20.000 gestolen baby's. Ze kwamen onder meer in Nederland terecht. En dat gaat over de periode van 1960 tot 2004. Volgens schattingen van de Chileense recherche meer dan 20.000 baby's zijn toen gestolen in Chili. De diefstal gebeurde vooral in ziekenhuizen. Aan de moeders werd verteld dat hun kind overleden was, maar een overlijdingsakte kregen ze nooit te zien. De slachtoffers waren vaak alleenstaande moeders of jonge moeders. Daarbij is het ook heel belangrijk om te zien dat dit een massale onderneming was. Sociaalwerkers, rechters, notarissen, nonnen, verloskundigen en ziekenhuisdirecteuren. Allemaal werkten ze mee aan het stelen van baby's om deze vervolgens te laten adopteren. Via dit artikel kwam ik op een ander artikel ook van Trouw. Van 6 juni 2017 en dat gaat eigenlijk over de Britse arts Jack Prager, die in de jaren 70 van de vorige eeuw al sterke signalen kreeg dat er Bengaalse kinderen achter de rug van hun ouders om werden verhandeld. Volgens Prager was er sprake van kinderhandel waarbij medewerkers van Nederlandse organisaties betrokken waren. En hij werkte in 1975 in een kliniek van Terra des Hommes Nederland. En hij hoorde daar een van de stafleden daarover. Volgens hem verzamelden collega's van Terra des Hommes kinderen in de vluchtelingenkampen. Ze huurden vrouwen in om in de rechtbank te verklaren dat het hun kind was en dat ze het afstonden voor adoptie. Die vrouwen waren dus niet de moeders. Daarnaast hoorde hij ook over het tehuis van, dan moet ik heel even goed kijken waar ik het terug kan halen. Dat er een tehuis was van NICWO. Dat is de Engelse afkorting voor het Nederlandse Bureau Interlandelijke Adoptie. De kinderen zouden daar kunnen aansterken en onderwijs krijgen. Later zou het kind weer terugkomen. De ouders wisten niet dat hun kinderen ter adoptie werden aangeboden aan buitenlanders. En toen ze terugkwamen bij het tehuis, waren hun kinderen verdwenen. Hij heeft dit ook aangekaart bij het Bengaalse ministerie van Sociale Zaken en bij het ministerie van Binnenlandse Zaken. Maar daar kwam hij erachter dat de corruptie op een heel hoog niveau was, want hij werd gewoon het land uitgezet. En wat hij had werd gewoon ingenomen. Hij heeft nog contact gezocht met de Nederlandse ambassade en een brief geschreven aan de KLM, want hij wist dat de kinderen naar Nederland werden vervoerd. Maar bij beide kreeg hij dus 0 op het rekest. Nou, dit zal absoluut niet alleen maar in Bangladesh en in Chili gebeurd zijn. Dit zal wereldwijd gebeurd zijn en misschien gebeurt het nog wel op kleinere schaal, maar het gebeurt zeker. Ik wil nu gaan kijken eigenlijk naar de staatsontvoeringen zoals mevrouw Nakat Weststraten het noemt. Ik heb het al eerder gedeeld op mijn Telegram en het gaat over een formele wetstechnische analyse over de misstanden in de jeugdzorg. En die is van 8 april 2022. En zij heeft het erover dat dit al 80 jaar aan de gang
of in ieder geval 80 jaar plaatsvindt. In Nederland vindt kinderhandel al meer dan 80 jaar plaats, georganiseerd en gefinancierd door de Nederlandse staat. Dit gebeurt onder de noemers jeugdzorg, jeugdbescherming, jeugdhulp, etc. in een stelsel van publiek-private samenwerking. Ik heb ook nog even gevonden dat er een rapport is. Die is gepubliceerd op 12 juni 2019 van de Commissie Onderzoek naar de jeugdzorg. Onvoldoende beschermd geweld in de Nederlandse jeugdzorg van 1945 tot op heden. En daar wordt ook in duidelijk de misstanden in de jeugdzorg. Daarnaast vond ik ook nog een online monument voor en door dus mensen die hierbij betrokken waren of mee te maken hebben gehad. Dat heet Blijvend Vertellen. En je kunt dat vinden op www.verbreektestilte.nl. Dus dat is ook wel heel belangrijk voor mensen die hiermee te maken hebben gehad of mee te maken hebben. En dan komen we natuurlijk toe aan de 1675 kinderen die uit het huis geplaatst zijn. Ik wil het een beetje meerdere kaartleggingen hierover doen. Omdat dit natuurlijk een hele pittige zaak eigenlijk is. Ik vind het nog steeds zeer onwaarschijnlijk dat ze geen idee hebben waar de kinderen zijn. Ik denk dat ze dat uiteraard wel weten. Laten we eerlijk zijn, ze weten bijna alles. Eigenlijk alles van je. Ze kunnen alles, nakijken. Ze weten precies wat je vorige week op een bepaald tijdstip gedaan hebt. Gezichtsherkenning, er is van alles mogelijk. Maar deze kinderen, dan weten ze niet waar die zijn. Of dan wordt het heel moeilijk om daar contact mee te maken. Dat zou niet goed voor het kind nu zijn. Ik weet niet wat voor excuses ze allemaal mee aankomen. Maar dat is natuurlijk klinkklare onzin. Dus eigenlijk wil ik als eerste gaan kijken naar de zaak nu. Er wordt natuurlijk nu een debat over gevoerd. Wat is die zaak van het uit het huis plaatsen? Gewoon even kijken wat de energie is. We hebben de ridder van bekers. We hebben de aas van pentagrammen. Dat is interessant. De toren in het verleden. We hebben de magier onder de aas van pentagrammen. We hebben de staven 2. En zwaarden 8. Kijk, dit is eigenlijk heel bijzonder. Allebei geven ze wat. Dit is natuurlijk een nieuw begin in zekere zin. En hierbij wordt ook iets aangeboden. Hier wordt een beker aangeboden. Dus ik heb het gevoel dat deze zaak heel belangrijk zou zijn om dingen in elkaar te laten storten. Daar is het al mee bezig. Dit ligt in het verleden, de toren. Oude structuren klappen in elkaar. Ik denk dat er heel veel gaande is. Ik ga zo ook nog een kaartlegging op de kinderen zelf, wat er nu eigenlijk precies aan de hand is. Maar voor mijn gevoel proberen ze dit nog zoveel mogelijk uit te rekken. Of in ieder geval de tijd te rekken. Want ik denk dat er heel wat gebeurd is met de kinderen. En dat er misschien ook wel kinderen verdwenen zijn. Daar ga ik zo even naar kijken. Maar dit is eigenlijk om al dat gemanipuleerd, om daaruit te komen. Om echt te zien wat er nu echt gebeurd is. Wat is er gaande in de jeugdzorg? Het zou mij niets verbazen als, waar ik het net over had, maar dan in andere landen, dat dat natuurlijk bij ons ook plaatsvindt in de jeugdzorg. Kinderen worden daar ook gebruikt, kinderen worden weggenomen. Er gebeuren hele nare dingen. In de jeugdzorg sowieso. Er zullen ook goede mensen daarin werken hoor, dat neemt het niet weg. Maar er zit een hele duistere invloed in. Die willen ook echt bij die kinderen komen. Die willen die kinderen daar ook voor gebruiken. Dus ik denk dat, en in de nabije toekomst zal er misschien nog niet in één keer echt wat gebeuren. Dit is een beetje een soort stalemate, zoals ze dat zeggen in het Engels. Dus een beetje zo'n stilstand, een niemandsland. Maar er zal ook beperkingen komen. Ik denk dat er heel veel naar buiten gaat komen uiteindelijk. En dat dus ook nu met die zaak, dat het nu zo naar voren treedt, dat het ook heel belangrijk zal zijn om meer beerputten open te trekken. Maar er zal nog wat gevoel van beperking komen. Ik denk dat er vanuit de politiek nog heel veel blokkades gaan opgeworpen worden om dit zoveel mogelijk, zo lang mogelijk te rekken.
Dit gaat ze uiteraard niet lukken. Dit komt echt wel naar boven. Net als de toeslagenaffaire. Dat duurde ook heel lang voordat het eindelijk echt naar boven kwam. Maar toen werd het ook duidelijk. En ik denk dat dat met dit ook gaat gebeuren. Maar dat zal nog echt een gevoel van beperking geven. En ik denk ook heel frustrerend voor een heleboel mensen. Van ja, maar wat is er nou gebeurd met die kinderen? Waarom wordt hier nu zo moeilijk over gedaan? Waarom kunnen die kinderen niet herenigd worden? En ik denk dat dat een heel belangrijk is voor mensen om de waarheid te zien. Hoe die jeugdzorg of wat die duistere invloed echt is in de jeugdzorg. En wat er allemaal met de kinderen gebeurd is en gebeurt. Dus ik denk dat daar voor deze zaak heel belangrijk zal zijn. Ik wil gaan kijken en ik hoop dat ik er een beetje uitkom. Of dat de kaarten daar ook wat antwoord op geven wat er nu precies met de kinderen is gebeurd. Ja. Even kijken of de kaarten daar wat antwoord op geven. We hebben de Aas van Staven. Dat is heel interessant. We hebben weer de Ridder van Bekers. We hebben het Oordeel. We hebben Bekers 2. We hebben Pentagrammen 8. En de Aas van Pentagrammen. Nou, moet ik eerlijk zeggen, dit zijn niet zwaar negatieve kaarten. En het aparte is, zo voelt dat in zekere zin ook niet. En dit is wel iets bijzonders, want er komt nu gelijk iets naar boven. Wat vanochtend had ik met een hele goede vriend van mij even gesproken. En die gaf aan dat hij het gevoel had dat de Witte Hoeden veel hebben overgenomen. En ook de kinderen nu aan het verzorgen zijn. Want er is hier heling. En ik kan me niet voorstellen dat dat vanuit de duistere gebeurt. Dus ik denk ook, zeker ook met de Aas van Staven. En staven staan voor mij ook altijd voor een Witte Hoeden invloed. Dat een heleboel kinderen ook opgevangen zijn. Ook van die groep opgevangen zijn. En dat dat ook een probleem zal zijn voor de politiek en voor de duisteren. Want die zullen dan natuurlijk ook niet weten waar die kinderen zijn. Die zullen niet eens weten hoe ze die kinderen terug moeten krijgen. Want de zeer grote kans is dat een merendeel van de kinderen in handen zijn van de Witte Hoeden. Ik heb niet het gevoel dat ze alle kinderen, dat weet ik niet. Dat is ook moeilijk te zeggen, maar ik denk dat er meer gered zijn dan we zo denken. En ik denk dat dat ook een groot probleem is waarom ze geen contact kunnen leggen. Dat zou wel een heleboel verklaren. In de nabije toekomst wordt er ook hard gewerkt. Ik denk dat er ook gewerkt wordt met kinderen sowieso. Zijn ze ook kinderen aan het opvangen die heel veel dingen meegemaakt hebben. Ik ben wel bang dat niet alle kinderen opgevangen zullen zijn. Dat weet ik niet. Dat is een beetje mijn gevoel daarbij. Dus kijk ook altijd wat bij jou resoneert. Maar mijn gevoel is dat er ook echt daadwerkelijk kinderen ook dingen niet overleefd hebben. Maar de kinderen er zijn een deel van de kinderen, volgens mij een heel groot deel, zijn opgevangen door de Witte Hoeden en zijn nu bezig met heling. Dat is mijn gevoel daarbij. Maar dit is wel heel interessant, want dan wil ik ook nog even een vraag stellen. Want deze goede vriend van mij gaf ook aan dat de toeslagenaffaire bewust door de duister is ingezet. Dus bewust mensen op een bepaalde lijst te zetten en dit in gang gezet heeft om bij kinderen te komen. Omdat ze het... de Witte Hoeden zijn ook al een aantal jaar bezig om alles af te sluiten. Dus ook de kinderhandel zijn ze aan het afsluiten, waardoor ze niet zo makkelijk meer aan kinderen konden komen. En dit was dan voor hun een manier om aan kinderen te komen. Om die kinderen apart te zetten en te kunnen gebruiken. Want de duisteren leven op kinderen en gebruiken die natuurlijk ook. Dus ik ga even kijken of dat ook zo is. Of zij bewust die toeslagenaffaire zijn begonnen. Dus even kijken. We hebben Bekers 8. We hebben Paasje van Staven. Zwaarden 4. De Geliefden. En de Aas van Pentagrammen. Nou, een Aas is eigenlijk een ja. En de Ridder van Pentagrammen. We hebben hier ook wat witte invloed. Maar ik denk, de duister hebben dit echt gedaan. Want zij konden niet meer bij de gewone, hun normale gang van zaken komen. Of in ieder geval hun normale vorm van aan kinderen komen. Dus ik denk dat de duisteren dit bewust in gang hebben gezet. Alleen dit is allemaal
tegen hun gekeerd. En ik denk dat de witte hoeden daarin hun invloed hebben dat die toeslagenaffaire naar voren kwam. En dat nu ook met die kinderen nu naar voren komt. Dat is heel belangrijk ook voor mensen om te zien wat er dus al die tijd eigenlijk gebeurd is en gebeurt met kinderen. Het is heel belangrijk dat dat onder ogen komt. En dit is een hele actuele zaak om het juist naar buiten te brengen. En dit zal dingen openbreken. En dat zie je ook in de nabije toekomst. Dit is een kans om dingen naar buiten te brengen. Om de waarheid naar buiten te brengen. Zeker wat betreft de kinderen en wat er al die tijd gebeurd is. Dit heeft ook tijd nodig. Dit is eigenlijk weer een plan wat uitgerold wordt. En voor mijn gevoel ook van de witte hoeden. Die laten dit ook zien. En dat is, ja, ik wil wel heel eventjes duidelijkheid scheppen. Dat het niet zo is dat de witte hoeden toen al van die kinderen bij wijze van spreken afwisten. Dat ze, die laten we nu mooi even die kant op gaan. Kijk, dit is al een hele tijd aan de gang wat er met kinderen gebeurt. En gewoon op een hele grote schaal. Ik denk dat ze er later pas de kinderen konden redden die er nog waren. Kijk, je moet vanuit gaan dat ze niet, de witte hoeden doen ook wat ze op dat moment kunnen. En ze zijn natuurlijk al heel erg bezig met die tunnels. Dat heeft ook heel veel van ze gevergd. Je moet er ook van uitgaan dat de witte hoeden op zich qua militair is best een grote groep. Maar vergelijking met de rest van de wereldbevolking is dat eigenlijk nog een kleine groep die dingen ondernemen en die bezig zijn. Dus ik vind wel dat dat even benadrukt moet worden. Dat dit dus niet sprake is van de witte hoeden wisten wel van die kinderen, maar ze deden er niks aan en lieten dat maar gewoon er doorheen gaan. Want nu konden ze het al gebruiken. Zo zit dat niet in elkaar. Zo zit dat niet in elkaar. Maar je moet ook niet verwachten dat ze allerlei wonderen kunnen verrichten. En dat zij natuurlijk ook met een heleboel dingen bezig waren. Zeker een paar jaar geleden hadden ze ook nog hun handen vol met al die tunnels. Daar zijn ze volgens mij nu al aardig doorheen. Er zijn nog wel wat dingen voor mijn gevoel die nog geruimd moeten worden. Maar toen waren ze daarmee bezig. En daar waren natuurlijk ook heel veel kinderen te vinden. Die ook geheeld moesten. Tenminste, die hun ondersteuning nodig hadden. Dus het is wel belangrijk om dat te zien. Maar ik heb wel het gevoel dat het klopt. Dat de duisteren bewust dit begonnen zijn. Bewust deze mensen apart gezet hebben op een lijst. Om het voor elkaar te krijgen dat ze in allerlei situaties terechtkwamen. Waardoor ze die kinderen uit het huis konden plaatsen. Zodat ze weer een soort toevoer hadden van kinderen. Maar dit gaat naar buiten komen. Dat is mijn gevoel daar ook over. Dat dit echt naar buiten gaat komen. Dus dat wilde ik eigenlijk meegeven. Ik moet eerlijk zeggen, ik word altijd een misselijk van deze hele situatie. Zeker met kinderen betreft. Dat is gewoon zo bijna onvoorstelbaar dat dit gewoon gebeurt. Zoals ik al aangeef, van hoe kan je kinderen kwijtraken. Maar ook in Amerika gebeurt dat. Er zijn volgens mij elk jaar iets van 8 miljoen kinderen die verdwijnen. Nou, ze kunnen alles bijhouden. Ze kunnen bij wijze van spreken iedereen vinden overal. Maar die kinderen kunnen ze maar niet terugvinden. Dus daar is iets aan de hand. Daar kloppen bepaalde dingen niet. En ik denk dat dat nu ook belangrijk is. Dat dat bij ons ook naar buiten gaan komen. Er zijn heel veel doofpotten. Zeker wat betreft kinderen. Die echt van mijn part allemaal open mogen. En dat het allemaal gezien mag worden. Want dan pas kan het geheeld worden. Hier wil ik het graag bij laten. En hopelijk tot een volgende video. Dag.